Waarom moet wereldse offering hetzelfde zijn als hemelse offering? Hebrews 10:4, for it is not possible that the blood of bulls and goats should take away sins. Want het is onmogelijk dat het bloed van stieren en bokken de zonde wegneemt. Why the sin offerings had to be without blemish? Waarom moet de zondeoffer zonder markementen zijn? 1 Peter 1:19, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. Maar met het kostbare bloed van Christus alles van een smetloos en onbevlekt lam. It had to typify the perfect sacrifice of Jesus. Het moet vertegenwoordigen de perfecte offering van Jezus Christus. If you remember, first the lamb had to be examined if it was without blemish and without spot. Oké, als we ons kunnen herinneren, het lam moet eerst gekeken worden als hij goed was. Dus geen markementen, dankjewel. So they will first observe it. Ze moeten het eerst observeren. Now, how can we apply that procedure in the life of Jesus? Hoe kunnen we dat manier van observeren in het leven van Jezus? You find in the four Gospels that the Pharisees and Sadducees and the Sanhedrin were observing Jesus if they could find fault in him. Ja, we lezen in het Matthäus dat de Fariseeën en de Sadduceeën Jezus aan het observeren waren om te kijken of ze iets slechts in hem konden And because vinden. they couldn't find, they crucified him. En omdat ze niks konden vinden in hem, hebben ze hem gekruisigd. So the same. So the same. The Het Bible is says. hetzelfde met het lam. So the Bible says, "He that shall live godly shall suffer persecution." De Bijbel zegt, degene die rechtvaardig zou leven, zou beproevingen moeten meemaken. So when you have opposition, Zo wanneer jij een positie hebt, then sometimes, not always, but sometimes it's because you are living godly. soms is dat omdat jij goddelijk leeft. Als je een positie hebt. Do you hear people gossiping? Hoor je soms mensen roddelen? Why are they gossiping? Waarom roddelen ze? Because they are observing you. Omdat ze jou aan het observeren zijn. If they could find fault in him, in you. Als ze iets fouts in jou kunnen vinden. Like Daniel, he was also observed. Same procedure, Hetzelfde als Daniel, hij werd ook geobserveerd. but they could find no fault. Maar ze konden niks verkeerds in hem If vinden. they would find fault, oh yes, you this, you that. Als ze wat verkeerds in hem konden vinden, konden ze hem daarvoor beklagen. But if they find no fault, it makes Satan and his agencies more angry against Maar you. omdat ze niks verkeerds in hem konden vinden, maakte Satan en zijn volgers bozer. Are you ready for this battle? Ben jij klaar voor deze strijd? This battle of character Deze strijd van karakter between good and evil. tussen goed en kwaad. This battle is not fought by punches. Psh. Deze strijd is niet dat ze jou een klap gaan geven. We wrestle not against flesh and blood. We strijden niet tegen vlees en bloed. But this battle is fought with character, Maar deze strijd is volledig om het karakter. overcoming temptation. Verleidingen weerstaan. And in God's grace, showing Satan, his angels, and his human agencies En God zal in Gods genade zal hij zijn engelen en human agencies, zijn menselijke engelen, that you are hidden in Christ in God. menselijke ja. volgelingen, Volgelingen. ja, That you are hidden in Christ in God. dat jij bent bedekt in Gods genade. And that is what the Lord wants of this church and any other church. En dat is wat God wil van dit gemeente en van elk andere gemeente. Let's pray. Laten we Amen. bidden. Father in heaven, we thank you for your word. We thank you for the light on the sanctuary that you have given us. We thank you for the understanding. We thank you for your Holy Ghost among us. And we also thank you because we enjoy your word as we study it. We ask you, Lord, that you help us all remember how to prove things with your word, and that you equip us and make us powerful with your word, that you help us handle skillfully the two-edged sword that trespasses the soul,
Oh, Father, we ask you in your grace to make us victors against the battle that we are raging. Oh Lord, we thank you because if faithful, you will grant us that victory to glorify thy name. In Jesus' name and for his sake. Amen. Amen. Okay, thank you. You go very fast. Then she doesn't want to translate the Pastor Just Barry. to keep doing it and Nee, then ik we ga will- gewoon een woord. Thank you, Pastor. Is that what you said?